starten we aan. Ik praat een beetje starig. Want ik weet net dat ik hier nog iets tussenin voegen wil. Maar sta net, dan doen we het zo. Ik in de dadelijk staan. Je gaat naar daar bij de trap op. Je gaat alle meesters en juffrouwen zijn hoorn. Je gaat daar bij de trap delen en je gaat weer. Dat weet ik wel. Hé, het is droog. Hij kan je niet horen. Kun je me nu horen? Moet je zo schreeuwen? Vandaag is het vandaag uit. Het is woensdag. Kom je klein wachten? Ja, maar in een moppenstemming vandaag. Hoe komt dat dan? Omdat het vrolijk worden van dit te huis. Al die frisse kleuren, daar fleuren wij zo van op. En die feestelijke kopjes mottenballen-thee brengen ons ook al in zo'n jubelstemming. Ja, ik moet je nou een beetje gelijk geven. Met lekkere cola dit zou ik misschien beter gaan. En een kleurtje hier en daar zou ook geen kwaad kunnen. Eigenlijk is het wel echt saai. Ontzettend, verschrikkelijk, vreselijk saai. Eindelijk eens iemand die het opmerkt. Mij even voorstellen. Ritselaar doen. Rudolf Ritselaar. Wat een prachtig vader.
Als wij de klak met ons meeverkopen, verhoogt dat de waarde van dit klak aanzienlijk. Meeverkopen? Hoe haalt dit in uw hoofd? Waarom wilt u dit jaar dus eigenlijk kopen, meneer Pink? Kleine kindje weg het voel ik het dat ik haar mis. S'avonds zitten we hier samen en we lezen in de krant. Elke keer als zij me aankijkt, snijdt Pink even in haar hand. Wat is ongelooflijk fantastisch. Ja, dat is ze heerlijk waar. Wat een boek van mij verdwenen. Ik ben versleuteld kwijt. Mijn horloge is gestolen. Je kunt hier ook niets laten liggen. De tenen hier af de raam. Het moet maar eens afgelopen zijn met autodiefstal. Ik ga de politie bellen. Ja, dat ga ik doen. Dan? Er is geen zwembad. En waar is de bowlingbaan? Ik zie geen parkeerterrein. En geen taxistandplaats. En ik zie ook geen bushalte. Hoor eens, er komen hier zo een paar cellen. Met alle bomen nog eenzelfde kleur uitzoeken. Dat is toch geweldig? We mogen zeker kiezen uit 7 tinten. Poep, bruin en behang met grote of kleine bloemetjes. Hoeveel meegemaakt? Omdat iets oud is, hoeft het toch niet worden afgedaan? Als het hier een beetje leuk opknapt. Dat is dan 30 gulden. Die laatste 3 nullen denken we daar bij. Nee, we moeten iets kostbaars zien te verkopen. De ouders van je vader zeker? Nee, denk nou eens na. In een huis als dit is toch wel iets kostbaars te verkopen. Met het verhuis, ik ga alles straks toch weg. Is dat geen kostbare kast of zo? Hé ja, die schoolstoel. Zet hem nou. Wat vindt u van akoestiek? Zoek dit hoger op. Ik geloof dat akoestiek wel bevalt. Ik hoor liever iets erg spelen. Dat wil ze vast wel voor u doen. Hé, wacht even. Alles uit. Ja.
Dan maar zelf. Nou kunnen we zien wat... Nee, ik moet zeggen. Zo kunnen we tenminste weer zien wat er zo. Ik mag uitzoeken. Wat had ik gehad wel hebben? Die. En jullie hebben de klap van Oudenaar ook neergezet. Dat is een opluchting. Nog deze dat haar klok gestolen is. Nee dan. Gaan ze binnen. Dat geeft niks. Daar hebben we ze wel weer uit. Het is een mooi klokje. Zie je hem snel. Maar er is wel een Auw! Wat is dat? Dat was wat. Leuk hoor, om dat zitten hier aan mijn haar te trekken. Aan je haar te trekken? We staan niet eens in je buurt. Auw. Hou eens op met die flauwe geintjes. Doe niet even. Pas op, het is de jut. De kampioen! Je moet je klap geven! Hij heeft natuurlijk honger. Je moet hem voeden. Ik had zo gedacht dat deze ruimte bijzonder geschikt is voor. Ja, wat heeft u nu weer voor een stelletje mensen meegebracht? Mag ik even voorstellen? De haarwerker!
heel mooi. Ze gaan best, ja, die technische storing, daar kon wij ook niks aan, maar dat is wel oplossen. Tegen dank voor je aandacht, tegen dank voor je aanwezigheid. Fijn dat je met al je meisjes mochten doen. Fijn dat ze bijna op deze manier van uw squallen afscheid nemen, maar mochten hoop je dat ik aan uw squallen een hele goede herinnering van uw genade. En als dat gebeurd is, dan wens ik je straks wel de rest en wel dus